Net in het eigen Abel Lenstra stadion, maar in het Veluwske Garderen zet de selectie van Sportclub Heerenveen uiteen onder het nieuwe voetbalseizoen. 3 dagen is de selectie de gast op het sportpark van vierde klasser Veluwse Boys. We zorgen een soort oude bekenden. Joey van den Berg en daar is onvierder Marten de Roon en daar Lucas Bijker. Voor het eerst zo'n zijn gevoelige oerstap van Cambuur rint Bijker hier tussen zijn nieuwe teammaten. Ja, gewoon. Je komt op de club, je geeft iedereen een handje, stelt je voor en je krijgt je plekje toegewezen, je pakt je tas in en dan vertrek je naar Garderen. Is er überhaupt nog praat binnen de selectie hoe de oerstap van die, toch wel een oerstap die het altijd gevoelig leidt? Nou kijk, er zijn wel wat spelers die vragen van hoe is dat dan gegaan, heb je nog last van gehad? Maar in principe, ja, voor die jongens is het denk ik niet zo'n probleem. En voor die zelfs, heeft er überhaupt les van hoor? Nee, dat valt uiteindelijk wel mee. Uiteindelijk, ja, weet je, het is even hectisch geweest in de laatste week van de competitie. Maar verder... Dat is net leuk? Nee, nou, niet altijd. Kijk, tuurlijk heb je het liefst dat ze zeggen, ja, die Lucas is zo'n aardige jongen en die gunnen we alles. Dat heb je het liefst. Maar je weet inderdaad met deze overstap dat niet zo is in Leeuwarden. Bijker is ontnota de enigste nieuwe speler in de selectie. Heerenveen start het trainingskamp direct zonder spits. Ja, we hebben het vorig jaar ook meegemaakt. Ik heb hetzelfde ook nog een keer met Cambuur meegemaakt. Toen gingen we de allereerste trainingskamp, de allereerste dag van trainen, gingen we naar de eilanden toe. En volgens mij hadden we 12 man. Nou, toen hadden we niet alleen geen spits en geen keeper. Toen hadden we bijna een compleet elftal die er niet was. Het liefste heb je alles compleet. Dat is logisch, dat wil elke trainer. Maar je weet ook dat dat gewoon een droom is, dat dat niet gebeurt. Nou, en dan kun je van in paniek raken, maar dat doen we al lang niet meer. Tongensje, dan zit het mini-trainingskamp erop en traint Heerenveen weer in het Heiteloon. Op sportpark Het Paradieske in Langswegen.